Renske en welkom bij deze unboxing video van de Juggernaut Edition van Black Ops 3. Nou, mocht je toevallig niet weten wat de Juggernaut Edition is, dat is zeg maar de grootste editie die je kan hebben. Waarin een mini fridge zit. En dat ik jullie zo meteen dus zien. Hij zit nog helemaal dicht. Ik ben er pas net thuis, dus ik ben heel erg benieuwd. Dus let's go! En gaan we eens even opereren. Nou, het is een mini fridge, dus je moet er niet al te veel van verwachten. Want hey, wat kan je verwachten van een mini fridge? Dat die mini is, zou ik zeggen. En okay, de rest zit er volgens mij ook een season pass bij. En nog wat andere dingetjes. Dus die season pass laat ik jullie niet zien. Anders heb ik dadelijk zelf niks meer. Want ik weet hoe het werkt, jongens. Ik ken het internet. Dit is dus wat je ziet als je de doos geopend hebt. En bovenop ligt de briefje van Call of Duty. Waarop staat dat je dus twee verschillende producten hebt. Dat is de Juggernaut Edition. En de game los. En ik heb zo het vermoeden dat hier de game in zit. En dat is ook vrij logisch. Die maar zo meteen wel, dat is niet belangrijk, is dus gewoon de game. Hier gaat het om, jongens. Dit is de Juggernaut Edition. En jullie weten inmiddels allemaal wel wat erin zit dus. Maar ik vind het nog steeds wel echt een belachelijk idee. Alleen ik vond het zo belachelijk dat ik het gewoon moet hebben. Dus tada tada tada. En ik moet het zo doen, hè. Prachtig. Zo. Dit is dus de doos van de koelkast zelf. En aan de voorkant zie je dus gewoon het Call of Duty logo. En aan de achterkant staat erop wat er allemaal in zit. En trouwens, ik zal redelijk veel in deze video telkens mijn camera moeten verplaatsen. Want het ding is gewoon fucking huge. Dus dat is een beetje irritant. Maar in ieder geval, aan de achterkant kun je zien wat er allemaal in zit. De Juggernaut koelkast, vrij logisch natuurlijk. Verder rest wat kaartjes, ik heb geluid wat allemaal is. De season pass, ook heel erg belangrijk. En volgens mij zijn er onderlegs. En als dat zo is, dan godzijdank, want dat ding heb ik net nodig. Dus dat komt er goed uit. Maar we gaan hem gewoon openmaken. Ik ben serieus echt fucking benieuwd. Dus let's go! En, oké. Dit is dan zo jammer, oh ja, is mijn mes. God damn it! Oké, ik heb zojuist mijn mes gevonden, we gaan het verder openmaken. Dat is allemaal om de spanning op te bouwen, dat snap je natuurlijk ook wel. En als het goed is, kan ik nou nog een doos eruit pakken. Echt, doos in een doos in een doos in een doos in een doos. Zit hier onder nooit vast? Oh god, hij zit onder ook vast. Waar is dit nou weer? Het is dus gewoon een sleeve die we eigenlijk ook altijd wel kennen bij gewone Harder Editions. Dus deze kan er vanaf. En dan hou je nog een andere doos over. Want waarom niet? We doen gewoon nog een doos en een doos en een doos in de koelkast en daar doen we weer een doos in. Dus dit is dus die sleeve, die is wel boeiend. De kanten. En dan hebben we hier een heel mooie doos die eigenlijk wel jammer is, want het is nou net, godverdomme, dat ding eraf. Maar oké, in ieder geval, dit is dus de doos zombie art erop. Dat is best mooi. En gaan we verder ook maken. Want we zijn hier allemaal voor maar één ding, hè. Het is maar één ding wat ons interesseert. Holy shit. Oké! Wat? Jong, even serieus. Oh, godzijdank. Ik wou net zeggen, heb ik nou twee games? Ik dacht heel even voor één seconde dat ik twee games heb. Maar waarom? Wacht even. Dit is de steelbook die dus bij de Juggernaut Edition zit. En wat ik dus vreemd vond, is ik heb hier een ander game. Dus dit is zeker voor een normale game of zo. Dan heb ik dus twee hoesjes voor één cd. That doesn't make any sense. Zeg alsjeblieft dat hier twee cd's in zitten. Zeg alsjeblieft. Ik denk dat het leuk om open te maken. Ja. Dit is serieus zo fucking random. Ik weet niet of dat een standaard ook alles is hoor, maar... Waarom? Waar is dit goed voor? Dan heb ik één leeg hoesje. Ik denk dat ze altijd allebei deze zullen zijn. Want ik heb hem voortaan altijd in mijn PlayStation zitten. Oké. Ik voel het al. Dit is dus een cd. Zoals je kan zien. Dit is gewoon een normale hoesje. Plus verder de Nuketown map. Achterkant. En dit is dus de steelbook. Dus ja, leuk. Random. En hier zit dus niets in. En hier denkt, oké. Kijk, het is gewoon leuk. Oké, we gaan verder. Het volgende. Dat zijn volgens mij de onderleggers. In een mooi doosje, prachtig mooi. En zeg alsjeblieft dat het onderleggers zijn. Ik heb geen idee, ik hoop van wel. Dit ding zat echt muur, maar ook echt muurvast. Ik kreeg hem gewoon vrijwel niet open. Gelukkig uiteindelijk toch. En hier zie je dus wat erin zit. En volgens mij zijn ze van rubber dat ik zag. En inderdaad, ze zijn van rubber. Ze zijn zelfs warm. Dat is echt al genoeg. Ik heb echt serieus zoveel moeite moeten doen om dit ding open te maken. In ieder geval, het zijn volgens mij inderdaad onderzetters. Double tap. Quick Revive, Juggernaut en Speed Cola.
Dit zijn de oldschool perks, mocht je die niet kennen. Dit is van Call of Duty World of War. En ik had niet verwacht dat ze wel rubber waren. Dus dit op zich best wel netjes uit. En hier ben ik serieus best wel blij mee, want dit had ik net nodig. In ieder geval, dan gaan we nou door naar het volgende. En wat is het volgende? Het volgende is volgens mij een soort cd of zo. Ik heb geen idee. Oh wacht, volgens mij zijn dit de kaarten trouwens. De drie. En het mag maar niet uitvallen mezelf. In ieder geval, volgens mij zijn dit die kaarten. Niet echt heel erg boeiend, maar het is why not. En zo te zien zijn dit inderdaad die kaarten. Ik zou mijn god niet weten wat je hiermee zou willen doen. Ik moet even oppassen dat er nergens iets op staat, zoals als een code. Als jullie eigenlijk maar code stelen, dan zie je wel weer net gebeuren natuurlijk. Maar in ieder geval een paar kaarten met volgens mij alle abilities die je hebt. Dus dat zijn al die personages waar je uit kan kiezen. En op de achterkant staat erop wat dat dus in principe is. Ik weet niet of jullie dat kunnen lezen of dat een spiegelbeeld is, dus ik ga er snel doorheen. Ja. Op zich best veel. Maar ja, zoals ik al zei, ik zou nog op niet weten wat je ermee zou willen doen. En dan gaan we nou over naar de grande finale. Dat is degene waarvoor jullie zijn gekomen. Dan gaan we natuurlijk helemaal opbouwen. En, oh god. Nog meer zooi. Oké, boekjes, instructions. Je hebt zelfs een handleiding voor deze koelkast. Oké. Ik heb geen idee hoeveel er precies in kan. Dat zullen we zo meteen gaan zien. Dit ding is awesome. Dit ding wordt fucking vet. Serieus, dit ding wordt fucking vet. Je kunt hem zelfs heel mooi oppakken, daar ben ik blij mee. Ta-da-ta-da-ta-ta. Oh shit! Oh my god, dit ding is awesome. Oké, maar de rest zit er niets meer in de doos, die zitten we opzij. Dit is de Juggernaut Fridge. Er hoort nog iets bovenop te staan. What is this? Oké, er zal misschien nog ergens toch iets verstopt. Oh, misschien zit hij erin, dat weet ik niet. In ieder geval, ik kom even open. En inderdaad, hier zit natuurlijk het logo in van de Juggernaut. Als het goed is, geeft dit logo ook licht. Dus dat is op zich wel grappig. Moet je dat? Oké. Zo. Prachtig. Ik heb geen idee waar hier allemaal in zit. Het is net een Lego bouwpakket. Oké, de... Geen idee wat dit is. In ieder geval sowieso voor een stopcontact natuurlijk. Want de dingen maken geluid en licht en alles. Zullen we het meteen wel zien. Ik heb geen idee wat dit is, waar dit goed voor is überhaupt. Tuurlijk. Verschillende soorten stopcontacten. Hopelijk zit er ook wel een... Oké, er zit ook een Nederlandse bij. Kijk eens aan. Want hier zijn de verschillende soorten die je hebt. Logisch. Van alle gemakken voorzien. En op zich is dat best, dit is serieus best wel mooi gemaakt. Kijk, dan kun je hem waarschijnlijk gewoon in. Moet je hem indraaien, geen idee, inklikken. Zo, hoppakee. Ik ga hem wel even aansluiten en dan zullen jullie hem zo meteen in actie zien. Ik heb hem zojuist aangesloten en ik merk aan de achterkant dat hij nou iets begint te doen. Ik weet niet of dat ding licht geeft op een of andere manier. Dik wel eigenlijk. Wacht. Tadaa! Waarschijnlijk kun je het niet zien dat hij heel erg licht binnen is. Maar in ieder geval, dit geeft licht. En als het goed is als je hem opmaakt, dan hoor je een deuntje te horen. En als het goed is dat telkens anders. Dus we gaan even kijken of je inderdaad het doet. Oh, oh fantastisch. Dan doen we hem even dicht. En kijken of we nou nog een ander geluidje hebben. Dat gaat serieus nog best hard ook. Dat is serieus fucking vet. Nog een keertje. Piep, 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 piep. Het enige wat ik wel jammer vind is dat hij niet het geluid maakt van echt de Juggernaut koelkast. Maar meer bijvoorbeeld als de weef is afgelopen van de mystery box en dat soort dingen. Dus dat is op zich wel, wel jammer. Maar ik vind hem serieus fucking vet. En ik zal je er zo meteen even van dichtbij laten zien. Dit is dus de koelkast van dichtbij. En als je kijkt, jongen, het detail op de dingen is echt serieus fantastisch. En ik ben er zelf heel erg blij mee. Ik weet niet of ik hem echt aansluit. Misschien wel, misschien niet. Je moet even kijken. Maar het is gewoon een collectible die ik als zombie fan echt wou hebben. En gewoon simpelweg moest hebben. En ja, je kunt het aanzetten en boven doen nog voor dat ding. Ja, prachtig. Ice Cold. Ik denk dat ik al een plekje heb verzonnen voor dit ding. En dat is simpelweg waarschijnlijk daar op de grond, ik weet niet. Maar dit is de Juggernaut Edition.
Ik wil jullie allemaal enorm bedanken voor het kijken naar deze video. En ik ben persoonlijk enorm blij met deze collectible. En ik ga ook zeker sowieso een mooi plekje ervoor kiezen. In ieder geval, als je de video leuk vond, laat alsjeblieft een like achter. Bij de rest zou ik zeggen, abonneer voor meer. En tot de volgende keer weer. Houdoe.